de nieuwe single Longing for the Summer gaat goed. Wordt veel gedraaid, ben ik heel blij mee. Ook op TV Oranje gezien. De clip, super. En straks komt er een nieuwe single. En dat wordt een single met mijn dochter Nelly. En dat heet Go Your Own Way. Ik moest lachen van de week, zei ze tegen iemand in een interview. Als ik maar lang genoeg zeur tegen mijn vader, krijg ik meer liedjes. Ik zei, nou zo is het niet hoor. Nee, maar het was hartstikke leuk om te doen in de eerste keer. En dit is gewoon een prachtig mooi nummer. Ik verwacht er veel van. Het hele album is eigenlijk een familieproject. En ja, Louis staat niet op de bühne natuurlijk. Die staat bij mij, of zit met mij teksten te schrijven. En af en toe met Nelly. Het is zelfs zo dat ze nu ook mij met Nelly kunnen boeken. Dus dat is hartstikke leuk. Als ze jou nou met Nelly willen boeken, waar kunnen ze dan terecht? Ja, Lucas Producties natuurlijk, hè, in Nijmegen. En dan krijg je, bijvoorbeeld ik doe Geef mij je lach met haar. Ik zing natuurlijk Go Your Own Way, wat straks een nieuwe single gaat worden. En ik zing met haar The Lady Killer. En dat gaat niet over mij. Ik ben inmiddels wat afgevallen. Maar ik ga nog even stug door. En ik heb natuurlijk een weddenschap met mijn chauffeur. En die zei steeds tegen mij tot die zwembad klaar was. Ja, daar word ik dus echt gek van. Dus ik denk, ik ga nu eerst eens, laat ik hem voor de stal staan, weet je wel, van die buik van mij. Nou, dat is hij inmiddels hoor.